Hoi, ik ben Irma van Televizier en gisteren keek ik natuurlijk weer naar Boerzoekvrouw. In deze videosnack zie je mijn drie favoriete fragmenten. Er is gezoend! Woehoe! We dachten al dat de kans groter was dat Yvonne zou gaan zoenen met hond Tommy. Maar gelukkig waren Maarten en Michelle haar voor. Ze zoenden. En hoe? Oh, wat een gedoe. Nummer 2 is Harold. Zijn hart werd gebroken door Steffi, maar als hij wil, kan hij waarschijnlijk meteen aan de slag als tekstschrijver van Marco Borsato. Het zou een pareltje zijn geweest. Tuurlijk, en van binnen zit ik keihard te janken. Maar van buiten laagje groen, dat blijft wel blinken. De nummer 1 is zo ongeveer het liefste wat we dit jaar op tv zagen. En precies waar Boerzoekvrouw om draait. De onhandige liefdesverklaring van Steffi. Ja, ik vind het wel een beetje moeilijk om te doen, maar ik ben er eigenlijk al meer dan een dag wel helemaal uit. Ja, ik ben helemaal, de klits kwijt. Maar dat komt eigenlijk door jou. Ja, nou ja, goed. Als ik jou zie, dan word ik gewoon heel blij. Ja, als ik jou bezig zie, ik vind dat gewoon kei fijn en ik ben er heel graag bij. En, Ja, ik heb dat bij jou ook. Ik ben er heel blij mee. En als ze gisteravond samen in de bank zitten, zo, dan dacht ik van... voor mij mag je hier wel altijd blijven. Ja, dat vind ik wel heel fijn om te horen. Ja. Ik heb af en toe wel wat blikken, maar ja, weet ik niet of je dat... die had ik alleen met jou eigenlijk. Of dat je die maar Harold ook hebt, dat weet ik niet. Maar ik had alleen, ik denk, jij hebt dat niet zo met mij als ik met jou. Jawel, ik heb het zeker wel met jou, maar ik ben wel... Ik ben best energiek, alleen ik ben wel rustiger dan Harold. Ja, ik word juist rustig van jou, dat vind jij fijn. Ja, ik word ook lekker rustig van jou. Ja, ik weet ook niet wat er allemaal aan vanmorgen was ik een vriendin van mij aan het appen en ik schoot eigenlijk een beetje vol. Ik was, Ja, ik word er helemaal... Nou, dat is in ieder geval wel fijn. In ieder geval wel fijn. Oh jongen, wat een circus. Ja, het is echt een heel circus, ja. Ja, mijn leven is de laatste paar weken echt een rollercoaster. Oh man. Boerzoekvrouw zie je iedere zondag om 20:30 op NPO 1. En je kunt het terugkijken op nporstart.nl. Laat hieronder weten wat jouw favoriete fragment van deze week was. En vergeet vooral niet je te abonneren op ons YouTube kanaal. Tot volgende week! Ja.